Ole Tobiasse, een 2-0 overwinning. Derde wedstrijd die je wint. Ik denk een mooie manier om het nieuwe jaar in te gaan. Ja, beter kan niet. Een mooie overwinning. En dat wordt geniet in de vakantie inderdaad. Ja, want de wedstrijd verliep soepel. Je was de betere partij. En je scoort 2 keer. Ik denk als trainer kun je wel tevreden zijn. Er staat inderdaad een hele tevreden trainer hier. Ik vond wel ook dat we goed voetballen in de tweede helft. We kwamen makkelijk aan het voetballen. We kregen misschien niet zoveel kansen zoals ik gehoopt had. Tweede helft kwam je iets minder aan het voetballen. En zonder dat de Roden echt gevaarlijk werden. Ja, we hebben een paar standaard situaties. Maar dan had je zelf ook nog eerder in tweede of een derde doelpunt kunnen maken. Maar overal ben je gewoon een hele tevreden trainer met deze prestatie. Ja, want... inderdaad, je wint 3 wedstrijden achter elkaar. Je scoort 8 doelpunten. Het gaat steeds beter met de ploeg. Ja, we scoren iets makkelijker. En nu houden we ook de 0 vandaag. Dus dat is ook heel positief. Maar nogmaals, vandaag vond ik het gewoon dat het heel goed stond. Je was de bovenliggende partij. Misschien in de tweede helft had je het iets makkelijker kunnen uitspelen. Maar... uiteindelijk win je vrij makkelijk vandaag en dat is wel heerlijk. Hiermee kun je ook de weg omhoog weer. Je kan weer omhoog kijken. Ja, we beginnen de derde periode goed met een overwinning. En ook op de ranglijst kun je inderdaad weer omhoog kijken. Maar je staat zo kort op elkaar in de competitie. En nu gaat het gewoon om goed rust te nemen in de vakantie. En dan moeten we 2 januari, als we weer beginnen, dan moeten we er weer staan. Wat zijn eigenlijk de doelen voor de tweede seizoenshelft, of na de winterstop? Ja, meedraaien voor de derde periode en straks ook de vierde periode. En dan zo hoog mogelijk eindigen op de ranglijst. Want het staat natuurlijk allemaal dicht bij elkaar. Ja, zeker. En wij moeten nu gewoon focussen om weer goed te starten na de winterstop. En dat is onze focus nu. En dan zien we wel wat de ranglijst gaat zeggen eind van het seizoen. Terug op de wedstrijd. Juri Loen, de vrije trap. Prachtige goal. Fantastisch. Ja, schiet hij fantastisch binnen. En heerlijk dat je zo'n specialist in het team hebt. Hij doet het natuurlijk niet voor het eerst. De eerste speelronde ook al, deed hij het ook al. En hij heeft het vaker bewezen dit seizoen. Hij heeft vaker het doelpunt gemaakt uit een vrije trap. En dat is heerlijk. Het geeft ook wat rust dat je weet dat er toch een doelpunt gemaakt kan worden uit een vrije trap. Maar... ja, nogmaals, ik had wel gehoopt dat we ook gewoon een open speel nog meer doelpunten had gemaakt. Maar uiteindelijk, nogmaals, ik ben dik tevreden. Nou, dan wens ik je een fijne jaarwisseling.